egoïstisch, want de Master Gottenstritter weer natuurlijk mijn stritter, hè? Ja, dus ik hoop je vanzelf zien dat ze winnen. Zeur, ik weet net hoeveel muntjes dat het kastje maakt, maar even zijn 8 man, je binnen er al. Ja, dus dat is de Master Gottenstritter, hè? De rest mag je roepen, maar de Master Gottenstritter staat er al. Hè? Ja, heren, wie was je vier? Ja, wordt het droog? Nee, valt mooi. Je hoort easy listening? Ja. Easy listening. Meestal easy listening. Friesland voor de Master Gottenstritter. Goddomme, wat is dit, jong? Wat is dit fucking griem? Oh, shit, ja, dit har ikke en hjem, det har Jon lige. Ja, Jon Edelman, Jon Sliek, ja, Jon Sliek, ja. Jon Sliek, man. Just een andere varkentjes, jongen. Die had er een soortje. Du bist een brunburger, jongen. Komt er maar binnen maar. Du bist een brunburger, jongen. De kroegste minnaar. Please, on de water en een nice die man. Du bist een brunburger, boeken. En ik hoor die niet gaan. Yes, het al het werk. Als de baas erop komt. En als er niet wat vrede dan kroegste minnaar komt. En als er wat pot is, dan komt die poeder mijn check. En de zuster uit de dom zit met je buikje in de bek. Dan is een brunburger, jongen. Komt er maar weer aan, dan is een brunburger, jongen. En de grootste minnaar. Please, al een wachter en een nice man. Dan is een brunburger, boeken. En ik hoor die niet gaan. Als er een valpakken is, dan is gauw naar kantoor. Maar als het die misgeet, lijkt dat altijd door Noord. Als de wereld verzet, op de die bij een jongen. Wat hebben stiekers toen die neigt en dan en dan en ik jongen. Dat is de brunburger, jongen. Kom krommer wie de baas, dat is de brunburger, jongen. En de grootste minnaar. Lees al een wachter en een nice die man. Dat is de brunburger, boeken. En ik hoor die niet gaan. Ja, jongen, Jon is roeg, hè. Die is al roeg als touw, jongen. Ik zei zelf wat weer jongen. Dat kissen net hadden. Maar hij wil jongen, dat kan hem niet schillen, hoor. Dat kan hem niet schillen. Hoe zit er bij de baas te praten? En dan krijg ik onderin de gaat. Is het nog weer opdraaien van die eigen griem? Je zult een migrus komen die niet net aan team. De beste brunburger, jongen. Komt er maar bij de baas, de beste brunburger, jongen. En de grootste minnaar. Please, dan een wachter en de nice die man. De beste brunburger, boeken. En ik hoor die in de gaten. Oké, man. Nou, het weer net echt easy listening, maar het komt wel lekker. Het hier wel wat van waar wie dit? De hoenderkap. Ja, dat jij ik achter. Ik wist het echt net. Man tegen tank. Zo.